We zijn goed op zitten bij het hoger onderwijs. En het hoger onderwijs dat is NHL Stendenhege Squallen en dan kerst ik hoger onderwijs volg je bij de rug. Daar doe je dan Friese taal en cultuur. Als je leraar Fries worden wordt, dan ben je bij ons een goede adres, want je was klaarstand voor het beroep. Dan kun je kiezen voor een voltijdsopleiding, dat is gewoon de week het hele week naar Squallen. Kun je kiezen voor jongensonderwijs, dat is flexibel onderwijs, heet dat. Dan wordt er speciaal voor die een maatwerkprogramma opgesteld, zodat je gebruik maakt van vaardigheden en kennis die je er al op die hast. We zijn primair een docentenopleiding. En dat bestuurt dat ongeveer de helft van uw opleiding bestaat uit Frieske inhouden. Je kunt denken aan Frieske taal en geschiedenis. Je kunt denken aan taalvaardigheden. Ik kan lezen en de andere helft bestaat uit beroepsvaardigheden aanleren. En dan leest hoe je dingen uitlezen moest, maar ik hoest voor de klassendienst. Ik vind het heel wichtig om zelfs taalvaardig te worden. Dus dat je wat wist over de Friese geschiedenis, literatuur, maak het schreeuwen. En dat je het op die wijze terugjagen kan aan je leerlingen of studenten. En dat je zat de Friese taal en cultuur een beetje levender houden kan. Alle studenten komen aan wel aan het werk. Dat is in het mbo, in het voortzetonderwijs, in het hoger onderwijs. Soms ik nog wel eens even op de PABO, daar zit ik studenten van huis. Terug taalplan Fries zal de vraag naar docenten Fries alleen nog maar groter worden. En wij willen heel graag een heel soort mensen die het zin hebben om docent Fries te worden, hier welkom heet. Bij de afdeling Fries aan de rug doen wij onderzoek naar de Friese taal en cultuur. En daarbij plaatsen wij altijd de Friese taal, politiek, geschiedenis en literatuur in een bredere context. Dus dat kan wezen maatschappelijk, internationaal of historisch. Ik studeer Fries omdat ik het een mooie taal vind, omdat ik altijd passie heb voor het Fries en omdat ik dit een unieke kans vond om me te verdiepen in mijn taal. Hierna zal ik een master multilingualisme van in Ljouwert en daarna vaak richting onderwijs of richting beleid, maar die kaart ga ik nog net maken. Studenten die bij ons Fries studeren hebben, die komen eens op allerhande verschillende plekken te landen. Dat kan wezen in de media, in het onderwijs, beleid en bestuur, journalistiek, bij oerheden, maar zelfs ook in de wetenschap of in de kunst- en cultuursector. Het belang van de gearwerking van Fries in het hoger onderwijs is heel groot, want net alleen nog aan de rug wordt wat die met Fries, maar ik aan de Universiteit van Amsterdam, des te Mina volgekest. In Kiel wordt Fries studeren, in Oxford wordt wat die met Fries. Dus op allerhande verschillende plekken wordt wat die met Fries en om studenten zo goed mogelijk begeleiden te kennen in het volgen van haar eigen interesses, is het gewoon heel wichtig om daarin goed te werken. En ik voor de komende studenten om bekendheid te gaan aan al die verschillende mogelijkheden waarop als Fries studeren kerst.